Dit is de boeg van het Ljouwerterskoetsje met een gat in de romp als een vuist. Zo wie het juster. Joert ziet er een beste plaat voor op het schip. En met een nieuwe plaat voorop is het knap zilden. Al dus Jappie Meter van het Ljouwerterskoetsje. Alle beelden die ik jou uit de lucht joggen, worden maken door deze man. Jeroen Anteunissen, de kamerman van Omroep Friesland. En bij het startschot zocht hij uit de vierde wei dat 14 scouten van een wal starten van de lange sleet af. En het is het werkje, het tuig erbij en zo gauw mogelijk gangstje te krijgen. Want ja, vanzelfs wil je als eerste om het eerste hoekje komen. Grauw, hier juster start nummer 14 en hier nou dus start nummer 1. Jereveen, die hier nou start nummer 2 en die kniept er voort al boppen. Pieter Brouwer van het Jereveen, hij is bijzonder goed op dreef. Een tweede plak, een eerste plak en nou zielt er dan voortdaliks weer naar die eerste positie. En het rent aan het slipjagert met de Gerben van Manen. Dus ziet een betiden gemene poesterke zien op een Zonnemar. Grauw krijgt hier even in en maakt even een beetje vieren om het spul er weer bij te krijgen. Even later komt diezelfde vlag, ik bij Jereveen. En het joeg wel aan dat Elsen hier in de kopper goed bij hem moest. Als we de route erbij pakken, dan zorgen we dat de start in de lange sleet weer. Dan gaat de hele vloot oer de Zonnemar. En dan doeken ze de Volkertsleet in, een lang kruisrak, daar draaien ze. En dan gaat het hele zaakje weer waarom helemaal naar boven naar de lange sleet. En voort in het begin is het grauw hier op een kont van het Jereveen. En dat scheelt net zo bottenvolle. Maar het gaat allemaal krek goed. Beide skippers hier houden en keren met de soms vlagerige wind. En hier is het Langwar en die had zwierigheden boppen in. De gaffel naar beneden. En dan toch blikken dat de rachtbonnen bij het snelle hijsen in het tiers gaan binnen. Ja, en dan kun je het teug net stellen. En daar hier ze werk van, om dat bij van wat te krijgen. Hier beginnen de scouten de Volkertsleet in het lange kruisrak. En het kruisrak is natuurlijk smel. Het is daar net breder. En dan is het goed uitzien wat er bad. Jereveen is als eerste om de boppers te tonnen. En Grauw zit daar op het vinkertouw. Maar wat gaat het weer crescendo voor Pieter Brouwer. Achterin is de Zuidwesthoeker minder gelukkig. Zij binnen met Lavierien in de kant kwam. Zij zitten vast en hebben klauwen om weer op het wedstrijdwetter te komen. Het is daar echt heel smel. Het is daar heel moeilijk manoeuvreren. En een ongelukje zit dan in een lietshoekje. En Langwar had dan bij die eerste boppers te tonnen eindelijk het spul weer warm war. En dan kunnen ze voluit meezielen. Al komt Jer Lodewijk Meter van Huizen tussen terug. Die denkt, daar zit een lietsgotje, dat wil ik wel even broeken. Maar daar denkt Langwar toch heel oorzoer. En zij zielen gewoon op het tonnen en dat houdt in dat Lodewijk Meter de tonnen mist. Hij moet een strafrondje draaien. En de tweede keer is het nog ongelukkiger, want hij mist deze tonnen 2 keer achter hem war. En dat houdt in dat er achter hem aansluiten mij. Maar alleen nog de Zuidwesthoeker nog achter hem. En hoe vier het veld al uit hem leidt is hier heel duidelijk te zien. Jenne Wout op het 11e plak. Die moet nog naar de tonnen in de lange sleet. Wils Jereveen alweer onderwijs is naar de Volkertsleet. En Grauw. Ja, wat is er met Grauw? Grauw, dat is toch een op de favorieten op voorhand. Maar dit hier, ja, ze kunnen het spul net echt onder de praat krijgen. Ze moeten vrotten, werken, het gaat net makkelijk. En ze ziet je nog naar de vorm. En in die wedstrijd zullen spannende duels plaatsvinden. We zien hier Gerard Pietersma met Jenne Wout. Hij had een paar beste eerste dagen achter de kiezen. En zocht hier dat hij dwaande is in dat lange kruisrek, wilst Jereveen alweer druk dwaande is de andere kant uit te gaan. Het veld squat een heel eind uit de war. En het blijft vanzelfs een boeiende strijd in dat kruisrak op de Volkertsleet. Want ja, in die smelle wetters, dan moet je heel oorzielen als op een IJsselmar. Ja, en wat doet Jappie Meter? Het lijkt erop dat er het spul heel goed van war had. Hij zit mooi in die top 4 en misschien zit er zelfs nog wel meer in vorm. Jereveen had van net één meer lijst. Die zielt weer bij de vloot bij. De enigen die het volgende kennen binnen Grauw, Bolzert, Ljouwert en Snits. En dan valt er weer een heel god. Publiek nog.
fans aan de kant. Het wie ik mooi te zien hier op Jennewoord. En Heerenveen, ja, die zielt maar gewoon terug. Krijgt zo lang tot de finish in zicht komt. En had eigenlijk van geen ien wat te duchten. Maar in het verlengde van die lange sleet zullen we dat het voor Grauw wel wat zwitter wordt. Want die had Bolzert en Snits en Ljouwert deun op haar kont. Er waren mensen die liever maar geen foto's maken, maar dan maar een mooie plaat van we kregen. En die zeggen dan dat Snits dan toch heel verrassend hier Ljouwert passeert. Het was een schitterende duels tussen Snits en Ljouwert. Dan weer Snits weer treden, dan weer Ljouwert weer treden. En ze zoenen elkaar een keer of 3 of 4 inheljen. Met name in die kruisrekken in de volksleer. En als ze daar dan weer uitrollen de zone maar op, dan is het toch weer Ljouwert dat treden plakje te pakken had. Snits is intussen 4e en Grauw is al afzakken naar het 4e plak. Dat betekent dat Bolzert intussen hier al voorleidt op een heel kreeg 2e plak. En Bolzert bij Pieter Meter doet het dan ook heel knap dit kampioenschap. En dan naderen we de eind van de wedstrijd en constateren we dat Grauw toch weer plakjes glippen laten maken had. En Heerenveen die gaat mooi roem voor de win naar de 2e overwinning op Riegen. En doen dus hele goede zaken in het eindklassement. Zij eindigen hier voor Bolzert dat een heel knap 2e plak pakt. En daarachter, hoe zit het nou ook alweer met Snits en met Ljouwert? Ja, het is de snekerpan die toch weer op het allerlaatste moment voorbij Jappie Meter gaat. Snits wordt redden en Ljouwert wordt 4e. De uitslag zet hij is hier bij Jennewoord. Als eerste dus het Heerenveen van Bolzert, Snits en Ljouwert. Dan wordt zijn Grauw op het 6e plak. Drachten, Langwaar, Jennewoord, Njochen. Drachten, de Lemmer, de Jouwer, Starem en als laatste Huzum. Het klassement dan na 3 wedstrijden onder leiding. Pieter Brouwer, mooi Heerenveen, 4,8. Dan Snits, Bolzert, Jennewoord. Op het 4e plak Woordsijn, Grauw 6. Drachten, de Jouwer, de Lemmer, Langwaar, Ljouwert, Drachten. En dan nog Starem en onderaan Huzum.